In de haven van Haas is vanmorgen een persoon verwonden rekken bij een bedrijfsongeluk. Het ongeluk wie om 11:10 op een visserschip in de haven. Het slachtoffer kwam door een nog onbekende oorzaak onder een grut metalen object te landen. De traumahelikopter is oproepen. Ik heb er een ambulance aanwezig. Het is nog net duidelijk hoe de slachtoffer er rond is. De Supercup volleybal ging tussen Snits en Sliedrecht Sport. En waar het in een 5-setter woon trots Snits met 3-2. Eerst kon de Snitse vrouw die nog omhoog komen, maar Sliedrecht woon met 24-20. De tweede set, week voor Sliedrecht. Snits kwam in de derde set goed waarom en pakte de winst. De vierde set wie voor de thuisclub en dat hield uiteindelijk ik voor de beslissende vijfde set. 3 Friese jongeren maakten kans op een fotoprijs van het Wereld Natuurfonds. De nomineerden binnen de 8-jarige Roos Tijmers van Bolzert, met een foto maak in de Apenheul. De 16-jarige Sanne Lee uit Frenscher, met een foto van een oehoe. En de 16-jarige Roosmarijn Jongstra van het Jereveen, met een foto van een oele in haar achtertuin. Joen en vannacht is het koud, 1 graad boven 0, met kans op frost van de groen. In het watergebied een krachtige nat eerste wien. Morgen eerst zinnen, de bewolking neemt daar en later middags kans op een bui. Het wordt 10 graden en er zit een koude, vrij krachtige nat eerste wien.